Oh, mooi. Welkom bij Radio Perolas. Wij gaan vandaag een proefuitzending doen. Een eerste ronde. Jullie zijn getuigen van een groot experiment, want het is natuurlijk allemaal voor het eerst. En daarom hebben we ook de meest experimentele vogel van Maastricht uitgenodigd, zou je wel kunnen zeggen. Dat is Koen van Dam, die van improviseren zijn beroep heeft gemaakt. Koen, hartelijk welkom. Leuk dat je er bent. Je hebt het net gehaald allemaal, begreep ik, met de tocht hier naartoe. Maar de tocht terug die wordt nog een stukje spannender. Ja, omdat wij na 9 uur dan door de politiecordons naar huiswaarts moeten. Ja. We gaan het zien. Ja, kijken wat ze zeggen. De rechter heeft ons geprobeerd vrij te waren van bekeuringen, maar het zal wel niet zo gaan werken. Ja. Maar leuk dat je er bent. Jij hebt er wel eventjes geaarzeld toen wij jou uitnodigden om als eerste deel te nemen aan deze avond. Ja, dat klopt. Je dacht eventjes van, wat moet dat gaan worden daar? Ja, omdat ik in eerste instantie gevraagd was op de opmerking die ik op een andere vraag gesteld had. Oh ja, ja. Ja. Waar zou je het over hebben 20 minuten lang? En iedereen kwam met, de ene over gorilla's en de andere over carnaval. En ik had over de onzin van het leven. Maar om daar nou hier als filosoof te gaan zitten, dat ging me een beetje te ver. Kijk, ik kan de mensen een beetje voor de gek houden, maar ik kan ze niet wijsmaken dat ik filosoof ben. Oké, ik vind je behoorlijk filosofisch, maar dat is in de aanloop hier naartoe wel een beetje gebleken, vind ik zelf. Ja. Maar dat heeft ook tot gevolg dat je ons gaat trakteren toch wel op een aantal fragmenten en een aantal thema's in jouw leven, die niet voor iedereen zomaar, die niet iedereen op zijn pad krijgt. Dus dat vind ik wel vrij bijzonder. Maar je ziet het zelf, jij vindt jouw leven, neem ik aan, heel normaal. Dat verloopt volgens plan, of toch niet zo? Ja, volgens geen plan, dat klopt. Volgens geen plan. Als er maar geen plan is. Nou, er zijn natuurlijk altijd wel richtlijnen, maar ik heb niks uitgestippeld. Van dat is mijn doel of zo. Oké. Ik heb geen doel in mijn leven. Nou, op het moment wel genieten. Dat is toch een van de kenmerken die ik jou in je leven zie volbrengen. Ja, dat zit overal een beetje tussen. Zo, hè. Dat is niet iets wat je plant. Ja. Ja, we hebben jou gevraagd om eens met een aantal fragmenten te komen van dingen die jij bijzonder vindt, waarvan je zegt, zouden kijkers eens een keer moeten meekijken naar de bijzondere dingen die ons toch worden voorgeschoteld op het internet natuurlijk ook, maar eigenlijk ook in de bioscoop, bij optredens, en waarop je dan zou kunnen letten. Ja. En om maar meteen met de deur in huis te vallen, jij kwam met best wel een gedateerd fragment van Woody Allen uit zijn jonge jaren. Vereenzelvig jij je met hem een beetje? Of? Nou, wat wij gaan zien, die hele film, die is geregisseerd door Woody Allen, volgens mij ook helemaal bedacht door Woody Allen, het hele verhaal. Hij speelt er zelf de hoofdrol. Als ik zelf, stel dat zou er nog niet zijn en ik zou zo'n idee hebben, ja, dat zou ik echt geweldig vinden. Ik wou dat ik het gemaakt had. Ja. Dan zou ik nog meer genieten in het leven als ik op dat moment Woody Allen zou zijn geweest. Ja. Want dat maken van die film, dat moet gewoon de grootste plezier zijn wat ik me kan voorstellen. Ja. En daarom heb ik dat fragment uitgekozen. En het is ook nog eens niet zo bekend. Want ik heb de DVD kunnen krijgen, maar ik kwam uit Amerika, volgens mij via Amazon kon ik er nog aankomen. Alweer een hele tijd geleden. Ja. En daar ben ik wel blij mee en kunnen we naar gaan kijken. Is het thema, we zullen eerst naar het fragment kijken, is misschien een beter idee. Ja, en dan goed. kijken we dan eventjes wat jou daar zo speciaal aan aanspreekt. Ja. Onze technici, die zitten achter de apparatuur en die hebben alles in staat van gereedheid, hopen we. Dus Emiel, als jij Woody Allen zou kunnen instarten, dan kijken we het als even een 2,5 minuutje naar. Destitute and in love, Virgil attempts to change his life with one bold stroke.
if you'll just take this to window number 9. I'm in a rush. I'm sorry, but that's our policy. The gentleman in the gray suit. That's G-U-N. I'm Gun? pointing. Yes, Oh, that's a B. That's I'm pointing gub. a gun at you. Gun. That's G-U-N. Oh, that's gun. a B. That's gub. No, excuse me. That's an N. I'm Miss Frank. I am pointing a gun at you. Apt, natural. No, that's What act. is apt? Yeah, that's act. Oh, it couldn't be. That's Yes. a plain B. No, I'm afraid not. That's act natural, and Oh, I'm it pointing a just gun couldn't at you. be. Mr. No, Miller. I am pointing a gub. No, that's gun. That's G-U-N. That's gun. I am pointing a gun at you. No, G-U-D. No, it looks like a B, but But it's an this N. one isn't right either. It says It A, B, is. T. It is. No, that's not. Yes, of course it is. I say it's It's a gub. gub. No, it isn't. Well, the two of us now would say it's It gub. isn't act. I just couldn't come It up has with to it. be. Yes, we I'm discussed sorry, this but inside I- just a short while We ago. don't agree. Ja, dat is natuurlijk een hilarische situatie waar die man aan verzeild is geraakt. Hij loopt hier een beetje vast op het ambtelijke piepschuim van de bureaucratie binnen de bank, zullen we het maar noemen. Ja, en het is ook, wat ik ook grappig vind hieraan, is, het is, in die tijd had je echt van dit soort documentaires over, hij is gewoon de hoofdpersoon in een documentaire. Oh ja. Want er wordt ook zo over hem verteld. Ja, en toen ging hij dit doen, weet je wel. Ja. En dan ging hij daar, en dan hebben we hier een fragment van dat hij dan die bank overvalt, weet je wel. Oké. Dus Ja. dat is eigenlijk wat wij ook aan het doen zijn, zo'n beetje. Dus zit hij zelf ook weer in. Ja. Dat je dus eigenlijk een plan hebt en dat het eigenlijk totaal anders loopt en helemaal verzandt. Ontspoort in het detail, zeg maar. Ja, ontsporen in de details. Dat is wel al een mooi thema. Ja, dat is de boodschap die je mensen hierbij meegeeft. Dit is ook je leven. Ik zou zeggen, mensen, apt natural. Ja, wat is George Dat is Harrison? ook een ding, hè, in onze Ja, de- uitzending met die fragmenten die wij hebben. Hè, act natural. Ja, jezelf zijn. Is Dus een misschien wel het dingetje, hè? moeilijkste wat er is. Ja, Ja. ik heb eens een keer mezelf moeten spelen in een toneelstuk. En de eerste keer ging dat vrij aardig, omdat ik kende het stuk nog niet zo goed. Oh ja. Dus, als je het 5 keer gedaan hebt, dan weet je wat er gaat gebeuren. En dan denk je, ja, ik vond dat de vorige keer wel leuk, dat ik toen even dit deed of zo. Oh, ja, weet je ja. wel. En daar moet je dan voor oppassen dat je dat niet gaat doen, want dan ben je toch stiekem aan het acteren. En dat zie Ja. je dan ook. Ja. Maar, dus dat was ook een experiment. De anderen waren gewoon acteurs die speelden het stuk, maar ik was dan een element die gewoon zichzelf, ik kon ook doen wat ik wilde, waar ik zin in had. En, Dat maakt wel niet uit. Nee, dat maakte niet uit. Dat hoorde bij het stuk. Dat is wel een rode draad in jouw bestaan. Ik ben Koen van Dam, ik ben niet Koen van Dam. Je speelt hem en je bent hem. Je hebt dat verheven tot een soort motto rondom jouw personage. Ja, dat is bijna hetzelfde als je zou zeggen van nou, hij zou gaan vertellen over de onzin van het leven. Ja, waarom? Niet zozeer onzin in de zin van ja, wegwuiven, zo onzin. Mhm. Nee, maar geen zin, weet je wel. Er is net zoveel zin als geen zin. Ja. Je hoeft geen zin aan het leven te geven. Het is gewoon. Is, to be or not to be. Ik ben Koen van Dam of Is ik genoeg. ben niet Koen van Dam. Dat maakt allemaal niet uit. Maar ik ben het ook niet. Dus op Facebook ben ik het ook wel en niet. Want Ja. er zijn 2 Koen van Dams. Eén is het niet en de ander wel. En Oké. je kunt ze allebei omdraaien ook weer. Die zijn inwisselbaar. Ja, dus gewoon, dat maakt niet uit. Komen we nog vaker op terug. Maar eventjes terug naar jouw opleiding. Je hebt conservatorium gedaan in Maastricht. Ja. Misschien ook wel om die reden hier een beetje blijven hangen dan? Ja, of klopt. niet? Ja. Ja. Ik heb in het begin nog getwijfeld tussen Amsterdam en Maastricht. Omdat Amsterdam mij heel erg aansprak qua sfeer gewoon. Puur, Mhm. alleen, voor de rest niet. Ik had daar verder weinig contacten. Ja. Maar hier had ik al een paar dingen opgezet, een paar bands en nog wat vrienden wonen. Dus ja, dan denk je van ja, moet ik dat opgeven en weer opnieuw beginnen. Ja. Kijk, als de nood aan de man was geweest, was ik er misschien wel naartoe gevlucht. Maar het is niet van gekomen. En ik ben blij dat ik in Maastricht woon, want ik vind het nu veel fijner in Maastricht. Oké. Ja. Het is ook zakelijk is het ook een hele goede plek. Ja. Want als je hier Amsterdam hebt, dan heb je hier de zee, dan kun je niet spelen. Maar wij hebben aan die kant Duitsland en aan die kant Nederland. En dus je Ja, kunt alle kanten op. Onze actieradius is veelvormiger. Ja, Dat klopt, ja. zit Ja. hier, en het is mooi overzichtelijk. En jij studeerde hier af. Je hebt me eens een verhaal verteld over de diploma-uitreiking. Je moeder die kwam ook mee. Ik vond dat een markante situatie waar jij in terecht kwam.
Oké. Die had ook een beetje Woody Allen-achtig kaliber. Ja, dat is een onderdeel van waar we het over gehad hebben. Ik heb eigenlijk nooit voor muziek gekozen. Het is altijd zo gegaan. Dat was ook dus niet gepland. Ik deed eerst aardrijkskunde geschiedenis. En toen zeiden die leraren daar, want ik zat altijd achter de piano en zo, van ja, waarom ga je niet naar het conservatorium? Ik zeg, ja nee, er lopen allemaal genieën rond en ik heb maar 2 graden piano, dus ik ben niet goed genoeg. Dan zeiden ze, ja, misschien moet je gewoon eens proberen. En dan heb ik het geprobeerd, hebben ze me aangenomen. En zo ging het ook bij het arbeidsbureau. Je moet je werk zoeken, zei die man van, ga erover nadenken of je niet assistent onderwijzer wil worden. Ja. Ik zeg nou, ja, doe maar assistent onderwijzer. En toen zei die man, nee, ik heb er ook over nagedacht. Daar had hij weer een hele week over kunnen nadenken. Ik ook. Die zei van, nee, blijf jij maar muziek maken. En 4 jaar later een beroepskeuzetest. Oh. Dus ik had 4 jaar lang WIC-uitkering gehad. Dan heb je een uitkering, en dan hoef je niet te solliciteren. Dan mag je je bedrijf opbouwen in de muziek. En heel goed mijn best gedaan, theorie-examen en een praktijkexamen. Alles netjes gedaan. Dan zei die man ook van, kreeg in die papieren zo, ja, blijf jij maar muziek maken. Maar op dat eindexamen, toen zei mijn moeder, die vroeg, was met een 7 afgestudeerd. Dus niet het hoogste en ook niet het laagste. Toch netjes. En er zit zo'n man uit Den Haag, een saxofoonleraar. En mijn moeder die vraagt aan die man, ja, hij is nu afgestudeerd. Kan hij nou zo gewoon overal gaan spelen en zijn geld verdienen? Echt zo'n vraag van een moeder, hè? Ja. En die man zegt, nou, hij heeft wel goed gespeeld, maar misschien kan hij nog wat aan zijn techniek doen. En toen zei mijn moeder, ja, maar die jongen heeft ook geen piano. Wat? Heeft die jongen geen piano? Dus hij stelde zich voor dat hij een leerling had zonder saxofoon. Maar dat komt, ik had geen echte piano, omdat ja, je gaat niet als je op een kamertje zit in Maastricht met een piano zeulen. Nou ja. Dus dat was het idee van mijn moeder. Ja, misschien heeft hij wel nooit geoefend, weet je wel. Zo. Dus dat was ook vrij hilarisch. Dus toen stond je wel voor een oplossing van hoe moet ik het nu gaan doen in mijn loopbaan. Maar je bent eruit gekomen. Heel geleidelijk aan. Op een gegeven moment heb ik wel echt de keuze gemaakt om geen leraar te worden, maar om een muzikant te worden. Ja. En daardoor ga je veel meer spelen en daar groei je van. En dat vind ik ook het leukste, dat je groeit in wat je doet. Dat je niet stilstaat en dat je altijd weer nieuwe dingen ontdekt en steeds verdieping ontdekt binnen de muziek en binnen je eigen spel. En ook andere instrumenten wat meer gaat ontwikkelen, zodat je het voetbalveld van verschillende kanten kan bekijken. Ja. Dat vind ik interessant. Ja. Oké. Ja, want jij kwam met een heel apart fragmentje aan. Je zei van, het is bijzonder als je in de muziek ziet dat iemand er plezier aan heeft. Om het te vervullen, zal ik maar zeggen. Ja, ik vind het belangrijkste dat je, als je zit te spelen, dat je niet jezelf zit te bewijzen of laten zien hoe goed je bent. Want dat is alweer onnatuurlijk, vind ik. Maar het plezier, als je niet met plezier speelt, dan speel je of het verkeerde stuk, of je zit in de verkeerde band, of je hebt de verkeerde opdracht aangenomen, ik noem maar wat. Ja. Je moet zorgen dat plezier voorop staat. Dan hou je het ook makkelijk vol. Weet je wel, want het is toch iedere dag weer overal naartoe rijden en dingen regelen en overal spelen, laat thuis. Ja. Maar het plezier, als dan iemand ook zoiets heeft, ja, ik vind er niks aan, maar je hebt wel plezier, dan kan die persoon alleen maar denken, ja, ik zit op de verkeerde plek, weet je wel. Maar die pianist die zit op de goede plek, want die heeft wel plezier. Ja. We gaan eens even naar dat fragment kijken. Het gaat om een drummer die zit bij een Wienerkapel of iets in die geest. En ik heb geen idee, maar het is zo'n beetje zo'n fanfare-achtig iets. Het is een fragmentje van 2 minuten, geloof ik. Laten we eens eventjes kijken wat die drummer ervan maakt achter zijn drumsetje.
wat grappig. Dat is Ja, leuk, wel, hè? ik zie ook dat het met liefde is gefilmd. Volgens mij is dat zijn echtgenote of zoiets die daar... zal ik je wat witte wijn inschenken? Want je bent hevig aan de grappa, geloof ik. Maar... Nee, dat is Olivier. Oh ja, Zelfgemaakte. kijk. Maar niet door mij. Nee, is het... Nee, dat is niet door mij gemaakt. Maar ik Oh, niet door jou. Oh, Ja. zo, ja. Nou, we hebben in ieder geval een wijntje erbij. Dus ik zou zeggen, gezondheid op de goede Ja. afloop. Hè. nou, En, proost. Mensen thuis ook, proost. Ja, Je zit Mensen ook, thuis ook maar proost. thuis. Ja. Misschien mag je nu weer buiten, ik weet het niet. hey, maar dat was wel een drummer die er inderdaad zin in had. Die zijn zondagen besteedt aan, aan zijn passie, denk ik. Ja, dan. ik heb bij dit fragment zoiets van, als ik die gast gezien had, als ik nog klein was geweest, hè, of een jaar of 8 of zo, ik noem maar wat, dan had ik drummer willen worden, weet je wel. Van, ja, dat wil ik Ja. ook. Ja. En dan was ik nu drummer geweest. En misschien een beetje piano erbij. En nu is het andersom, nu speel ik piano en doe ik een beetje drum erbij. Maar toch, als jij Errol Garner had gezien op je 7e, dan had je misschien ook, Ja, had je toch voor pianist gekozen. ja. Want, dat was een heel bijzonder fragment wat je aandroeg. Errol Garner is dus een hele grote beroemdheid eigenlijk wel. Hè? Ja, Die is autodidact, heb ik begrepen. ja, klopt, ja. En heb je hem wel eens... Ja, je hebt hem niet live gezien natuurlijk. Nee. Want hij is in 77 al gestorven, geloof ik. Dus dat is ook al wel een hele poos geleden. Ja, Maar je hebt wel een fragment van hem opgedoken waarin hij zich ook zit te vermaken. ja, precies zo. En waar ook weer iets spontaans gebeurt. Hij speelt een intro en eigenlijk zou de band na een heel kort introotje al moeten invallen. Oh ja. Maar die missen dat punt, omdat die het misschien net even anders inzet dan ze gewend zijn. Ja. En dan gaat die twee gasten die niet waren ingevallen, die gaat hij een beetje in de maling nemen, zeg maar. Ja. Door een hele wazige verder te gaan met zijn intro, dat ze helemaal niet meer weten wat moeten we doen. En dan gaat hij spelen zo van, ja, nu gaat hij hun spelen zo van, jullie weten het niet meer, hè. Ja. Maar intussen Hij blijft zet het ze wel. een beetje, neemt ze in de maling, maar dat is onderling is dat natuurlijk fantastisch. En intussen blijft het wel muziek. En het blijft muziek en op een gegeven Ja. moment zet hij natuurlijk wel een strakke intro in. En Ja, dan ja. moeten ze nog even, hopelijk gaat het nu wel goed, weet Ja, je wel. ja, ja. Dus je die drum nog even vertellen. Dus, Het leuk is, fragment. het is een oude zwart-wit opname, dus die is van een behoorlijke poos geleden. Ja. Maar laten we eens eventjes gaan kijken naar Errol Garner in, wanneer zal het zijn geweest? Het zal wel ergens in 1972 zijn geweest of zo. Of misschien nog wel eerder. Ja, dat is wel een man met heel veel zelfvertrouwen, dat kun je gewoon zien. Dus die, Ja, een heel begaafd pianist. Ja. En ook aanstekelijk. En zo'n oude opname, ik hou, als het over jazz gaat, ik hou van het is een beetje de authentieke jazz, weet je wel. Oké.
alle geëxperimenteerd is al geweest, wat erna kwam. Weet je, dus dat is ook allemaal fantastisch. Wet Report en Herbie Hancock en zo. Oh ja. Maar zo, hier, dat vind ik heerlijk om naar te luisteren. En als dan zoiets gebeurt, Dus en hoe dat wordt opgelost, dat vind ik jij doet super dat ook grappig. wel eens, dit soort? Nou, hier gebeuren wel eens dingen die je niet in de hand hebt. En als je dat goed oplost, dan is het vaak heel grappig. Ja. Ik heb wel eens gehad, Forum heeft zo'n bank, dan zit ik op een bank en soms is het heel druk en dan komen ze zelfs tot op die bank zitten. Maar er was zo'n gast die was vrij hard aan het spreken met iemand. En ik denk, dat vind ik ook een beetje aso om dan, kijk, als je dan daar zit omdat er geen plaats is, maar als je dan ook nog druk gaat praten met de rug naar mij toe. Dus ik ging al eens, mijn solo al een beetje die kant op. Ja. En op een gegeven moment, dat werkte niet. Op een gegeven moment, ik ga verzitten zo en die vent die vliegt zo van het podium af zo op de grond. En iedereen kijkt natuurlijk van, wat gebeurt daar? Want die kregen dat allemaal, in eerste instantie natuurlijk niet allemaal mee. En ik zeg meteen tegen die gast van, ga ergens anders een gesprek voeren. Maar gewoon doorspelen dan. Ja, dat zijn wel grappige momenten natuurlijk. Nou, we krijgen Max even op bezoek. Die zit graag op ieder schoot. Normaal kiest hij de gast, maar nu ben ik de klos. Dus hij gaat me gewoon even aanschuiven. Dat is het hondje van de graaf, hè, die hier woont. Laten we het daarop houden, ja. Maar hij houdt ook van muziek, dus daar heeft dat waarschijnlijk alles mee te maken. Ja. We moeten ook toch wel eens even iets ook van jouzelf, hoe jij muziek maakt. Ik ken jou van hier een kroeg om de hoek, zeg ik maar eventjes. Café Forum, waar je toch echt heel regelmatig speelt. Ja. En ik vind je toch altijd wel een hele gedreven muzikant die van elk nummer iets maakt. En ik heb wel eens geriskeerd om een verzoeknummertje in te dienen. En dan komt er, ik zal maar zeggen, On Green Dolphin Street of iets anders uit dat dikke jazzboek. Waarvan je zeker weet dat iedereen dat kan. En dan kom je toch altijd met een hele eigenwijze vertolking, vind ik. Hoe kijk jij tegen het spelen van een nummer? Hoe zie jij dat? Ja, het liefste ken ik een nummer, dus op gehoor op zijn minst. En als ik het dan ga spelen, dan komt er automatisch mijn versie uit. Omdat ik heb geen arrangement voor mijn neus staan van zo moet je het spelen. Ja. Wel een akkoordenschema regelmatig natuurlijk. Ja. Als ik het niet van buiten ken of als het net iets complex is. Maar als je het dan op die manier doet met weinig informatie verder, alleen die melodie, dan komt er al gauw iets eigens uit. Je kunt je eigen tempo kiezen dan, je kunt je eigen toonsoorten zelfs. Als jij een titel zegt en ik denk erover na, dan kan ik het laag of hoog spelen, snel, langzaam. En het ligt dan ook weer aan het moment dat ik denk van, we hebben net een snel nummer gehad, doe het maar wat langzamer. Ja. En dan vind ik het is voor mij ook een verrassing. En dat vind ik ook leuk, dat je jezelf ook verrast. Ook in een improvisatie. Je moet geen ingestudeerde dingen gaan spelen, want dan verras je jezelf niet meer, is de lol er zo vanaf. Ja. Dus dat avontuurlijke, dat spreekt me erg aan. Toch herken ik dan een opbouw, er zit een bepaald soort werken naar een climax. Het is niet de solootjes braaf aflopen van de drummer mag even iets en nu de bassist even nog wat. Het is toch heel vaak, zit er wel een structuur in die ook vrij spontaan ontstaat, lijkt wel. Ja, ik noem dat altijd een verhaal. Als je improvisatie begint of je speelt een stuk, dan moet je het voor jezelf interessant houden. Dus maak het spannend, bouw het een beetje op. Ja. En zorg dat dat je het verloop van zo'n verhaal zelf ook in de gaten houdt. En dat je niet van nou ga ik even dit doen en dan kan ik dit ook nog even doen en dit trucje. Ja. Nee, je moet een verhaal hebben en de mensen meenemen in het verhaal. Mm-hmm. En als je meteen begint van de hoogste boom begint te schreeuwen en dan kun je niks meer opbouwen. Ja? Of je moet dan heel mooi gaan afbouwen. Maar, Dus opbouwen is een van de krachten van de muziek en zeker van de jazz. En ook van het plezier. Wat je daar en plezier, precies. Ja, dat is allemaal met elkaar verbonden. Ja. Maar dan doe je dus heel veel verschillende dingen eigenlijk, ook op muzikaal gebied. Ik bedoel, wat ik van jou gezien heb in Café Forum is eigenlijk meestal toch wel jazzmuziek. En soms wordt het Forum wat is bluesiger. Echt de jazzsessie die ik al...
Maar het 10 jaar eerste- een forum doe en daarvoor 10 jaar in de tramhalte op dezelfde maandag, dezelfde tijden, behalve dan afgelopen jaar met de avondklok en zo. Maar als je jou op YouTube gaat zoeken, het eerste wat je tegenkomt is de IJskoman. Oké. Ik vind het een geniaal nummertje. Ik weet niet hoe je het bedacht of gemaakt hebt, of dat het zelfs gewoon bestaat. Ja, maar je speelt daar een soort IJskoman-tune, alsof er een wagentje aankomt met ijsjes en dan maak jij het orgelmuziekje voor. Zo ongeveer, zoiets is het. Ja, het is afgeleid van iets van Django Reinhardt. Daar had ik een cassettebandje van, want er was nog in de tijd dat ik cassettebandjes draaide in de auto. En ik wist niet meer hoe dat stuk heet, ik wist ook niet precies hoe het ging, maar die melodie die hield me toch bezig. En ik was les aan het geven bij iemand en die had het orgel staan. En ik ga dus een beetje uitproberen met zo'n ritme. Ik denk, oh, dat is een leuk ritme. En ik begin dat zo te spelen en toen zegt zij van, wacht, ik neem dat even op. Oh ja, en ik denk van, hé, dat is net zo, van de dag komt hij. Ja, het was eigenlijk ook een spontane ingeving. Ja. Dus je had ook heel makkelijk IJskoman kunnen worden, bijna. Met zijn eigen tune. Nou, ik vind het gewoon opmerkelijk dat als je jou zoekt, dat je daaruit komt. Opnames niet heel erg kwalitatief, zullen we maar zeggen. Nee, maar zeker een aanrader om de IJskoman eventjes te gaan zoeken Oké. op YouTube. Want ik vind hem echt super goed gelukt. Oké, ja. Maar op datzelfde kanaal, daar staat ook wat, ik wil niet zeggen serieuzer werk, maar toch wel, heb je toch wel eventjes aan gewerkt. De Koene Riders. Ja, Koene Riders is een nummer wat eigenlijk als titel afgeleid is van een band waarvoor ik in zat, de Koene Ridders. Ja. En als je dan Easy Riders en dan maakt daar Koene van, dan krijg je de Koene Riders. En het is ook zo'n soort nummer. En het nummer is eigenlijk, een vriend van me heeft dat geschreven. Toen waren we nog de Koene Ridders. Marco Paardenkoper. Oh ja. En die heeft ook tekst geschreven en melodie. En we hadden dat als bandje opgenomen, maar ik vond het, het liep niet. En, dus heb ik al die elementen gepakt. Dus de bas, drums heb ik eruit gelaten. Ja. Heb ik dan weer eigen beat eronder gezet. Ja, plakken, knippen en wat ik eigenlijk nog altijd doe met mijn beats en samples. En het heet ook een Planet T remix, zeg maar. Ja. En zo heb ik dat nummer, zeg maar dus ook vormgegeven. Ander nummer? Ja, wat voor genre zou je het willen noemen? Ja, het is eigenlijk, zit een beetje tussen pop en dance in. Oké. Het heeft wat dance elementen, want dat Planet T is echt iets met dance. Dat zijn mijn gefrutselde beats en samples. Maar het nummer is ontstaan vanuit een popband. Laten we er eventjes naar gaan luisteren, want we hebben het onder de knop zitten. Als de heren van de techniek Koene Riders kunnen opstarten, dan gaan wij eens luisteren hoe dat klinkt.
Ja, Koen, toch een stoere clip. Ja, leuk Mooi. hè? Rij je zelf motor? Of hier Nou, illegaal. in dit verhaal even niet? Of illegaal, oké. Ja. Ja, vanavond zou er wel uitkomen, want Ja, vanavond moet je snel zijn. je moet hè? overal doorheen. Maar een mooi gemaakte clip. Wanneer heb je die gemaakt? Dit is al iets van 10 jaar geleden, 8 jaar Oké. geleden. Ja. Ja, 8 jaar geleden denk ik. Ja. Had je geen bijzondere ambitie mee? Gewoon online gezet en gekeken? van- Ja, er sluimert altijd zoiets van, nou het zou leuk zijn als het nummer ergens opgepikt wordt. Ja. Maar ik ben niet Ja. iemand die gaat leuren met dat nummer van... Oké. Als Ja. iemand ernaar vraagt, dan heb je nog wat liggen wat we kunnen Ja. uitbrengen. Ja. Maar er zitten nu dus gewoon mensen te kijken die zijn toch benieuwd naar jou van wat een wonderlijk fenomeen. Deze man doet echt van alles en nog wat. Bijvoorbeeld, wat ik iedereen echt kan aanbevelen, is een prachtige opname in de Lutherse kerk. Die ligt hier ongeveer naast de studio. En daar heb jij een stuk gespeeld, dat is een piano solo noem ik het maar eventjes. Ja, een eigen nummer. Een eigen en dat nummer? heb ik daar opgenomen met beeld en ja, geluid. En dat heeft de bijzondere titel I Am. I Am. Ik ben niet Koen van Dam, I Am. We gaan niet naar dat fragment kijken, dat kunnen mensen thuis zelf ook wel vinden, want het staat gewoon op je YouTube-kanaal. Ja, kun je gewoon, Maar wat zit achter die titel? Nou, volgens mij had ik eerst het stuk en toen dacht ik van ja, ik moet er wel even een titel nog hebben. En Oh, ja. ik had daarvoor wel een stukje van zo'n Soefi of zo'n soort zen-man gezien. En dat was ook een stukje op YouTube en dat heeft hij het ook over I Am. Zegt Oké. hij van, probeer nou eens alleen maar jezelf af te vragen, I am, ja, wat ben ik? Of dat je dan alleen nog maar I am bent of zo en meer niet. Weet je, hij neemt je eigenlijk heel erg mee in zo van, ja, wat heb ik gedronken, weet je. In een Dat soort je in een yoga. soort staat kom je. Maar Ja, ja, ja. ik had dat. En dan moest ik aan denken, dat stuk heeft dat ook wel een beetje. Iets meditatiefs, maar ook, er zit ook wel vaart in. Ja, ja. Ja, dus ik vind het een mooi stuk. Je bent veel met je identiteit aan het spelen eigenlijk. Ja, inderdaad, met mijn eigen identiteit. Maar ik vind sowieso spelen met de werkelijkheid. En daar ben je zelf dan ook onderdeel van. Dus je kunt acteren. Maar soms is de werkelijkheid interessanter dan dat iemand het kan bedenken voor de beste film. Ja. Om maar zo te zeggen. Ik vind het allebei knap. Als je goed kan, Jack Nicholson en zo, dat vind ik geweldig. Ja. En zo Woody Allen. Maar als het door elkaar gaat lopen, dan vind ik het vaak nog interessanter. Oké. Dus, Heb je daar een voorbeeld van? Want nou, ik heb in die tijd... Ik ben nogal fan van Arnold Grunberg. Arnold Grunberg, de schrijver, super bekend natuurlijk. Ik zit er ook in, ik heb het dan toevallig meegenomen. Ik zit in dit boek, Blauwe Maandag deel Ja. 2. Is er een camera die dat ziet? Ja, Ik dat heb is die camera daar. een stuk geschreven. Dat hebben ze er in het boek gedaan met de partij. Oh, Je kunt het boek nog steeds bestellen. Het heet Blauwe Maandagen deel 2. En er staat ook een... Arnold Grunberg die speelde ook met identiteit. Hij heeft de debuutprijs, Blauwe Maandag, heeft hij een debuutprijs mee gewonnen. oké. Maar hij heeft nog een tweede keer een debuutprijs gewonnen. 2 keer Kan een dus debuut. eigenlijk niet. Ja, ja. Maar onder de naam Mark van de Jacht. Oh ja. Want wist niemand dat dat Grunberg was. Ja, er waren wel vermoedens. En ik had heel sterk het vermoeden, want ik was al aan het volgende boek begonnen onder de naam Mark van de Jacht. Dus ik had nog wat meer verwarring willen zaaien. Ja. Maar toen, op een gegeven moment werd bekend dat hij dat was. Toen ben ik ook gestopt met dat boek.
Maar Oh. ik had wat contact met Arnon, omdat ik met dat project bezig was. En wij zaten in Wenen in het Reuzenrad. En ik zeg tegen hem, ik zeg gekke eigenlijk, als ik zeg dat ik met jou in het Reuzenrad heb gezeten in Wenen, zullen mensen mij niet geloven. Ik zeg, maar als jij zegt dat je met Koen van Dam in het Reuzenrad hebt gezeten, zullen de mensen denken dat Koen van Dam niet bestaat. Een fictief personage Ja, dus. dat ik verzonnen ben. Oh ja. En dat vonden we allebei zo grappig. Die uitspraak die is ook in het boek terechtgekomen. Die zit in dat boek. Ik zit in een hoofdstuk en dat... Met je naam Koen van Dam Ja, in het hoofd. En terwijl als je als ja, lezer mijn- daar doorheen gaat, dan weet je natuurlijk niet of die bestaat. Nee, je weet niet of ik... Ja. Tenzij je gaat googlen en dan denk je van verrek, zou hem dat zijn? En dan staat er ook nog, ik ben niet Koen van Dam, weet je. Dan wordt het heel Oh nee, dat is chaotisch. hem toch niet. Ja, je maakt jezelf bijna onvindbaar. The Third Man speelt het ook in het Prater van Wenen, geloof ik. Dus ja. Maar dat is een thema wat steeds terugkomt. Dat vind je eerder. Ik ben niet Koen van Dam, dan gewoon jouw naam en dan alles wat daarbij hoort. Ja. Ja, het is wel een aparte benadering. Ja, eerlijk gezegd weet ik eigenlijk helemaal niet hoe dat zo ontstaan is. Want ze vragen mij wel eens, je hebt het nog niet gevraagd, maar hoe is dat ontstaan? Ik weet het niet. Had het al over gehad? Nee. Dat het is wel, ik kan het wel een beetje uitleggen. Soms zeg ik wel eens in de gauwigheid van, waarom zeg je dat? Ik zeg, ik heet wel zo, maar ik ben het niet. Maar als je gaat filosoferen over, net als de niet-zin en de welzin van het leven, dat allebei onzin is. Het is allebei onzin of heeft allebei zin, dus dan streep je het tegen elkaar weg. Dus eigenlijk kom je op dat vraagstuk uit van to be or not to be. Ja, zijn we hier of zijn we hier niet? Ja. Ben ik of ben ik niet? Ben ik Ja. Koen van Dam of ben ik niet Koen van Dam? Ja, het maakt niet uit eigenlijk. Het is allebei. Dat is hetzelfde over de zin van het leven. Als je over de zin van het leven, dan zou de dood geen zin hebben. Anders hoef je niet over de zin van het leven te hebben. Ja. En je gaat dan niet zeggen van, maar de dood heeft ook zin. Ja. Dus als de dood ook zin heeft de zin van het leven heeft dan geen zin meer, want de dood heeft ook zin. Dus streep je dat ook weer tegen elkaar weg. Dus het is net als zijn, de dood is en het leven is. Dus is blijft over. Hier begint het toch wel een hoog filosofisch gehalte te krijgen, moet je het Ja, zelf ook toegeven. Ik ben toch blij dat ik hier als muzikant zit en ook als niet Koen van Dam. Wat moeten we op jouw grafzerk ooit zetten? Tenminste, ik zal die taak niet krijgen, maar iemand die jou overleeft. Ja, misschien dit was niet Koen van Dam. Dit was niet Koen van Dam, maar je ligt hier toch? Of niet? Of niet, Ja. ja. Zo hou Graaf jij, hem maar op en dan weet je het nog zo niet. hou jij de gemoederen bezig Ja, dan. misschien leeft hij nog als je hem Ja, opgraaft. Jij gaat ook wel voor authenticiteit, dat is bij jou toch wel echt een thema. Van Ernest Hemingway hebben ze altijd gezegd, hij heeft een aantal boeken geschreven en op een gegeven moment is hij zichzelf gaan spelen, waardoor het minder geloofwaardig wordt. En dan krijg je die vraag van, ben jij nog wel Ernest Hemingway? Ja. In jouw verhaal, jij vindt het leuk worden als mensen heel authentiek worden. Ja, ik vind echtheid wel belangrijk, omdat je dan... Ja, we hadden het net over Hemingway, daar moest ik ergens aan denken. Nou, in ieder geval, ik vind, dan zit er het verrassende element, blijft dan aanwezig, als echtheid. Ja. Als iets niet echt is, dan ga je dus iets doen en je wil er ook iets mee bereiken. Dan ben je ook weer aan een doel bezig of een imago of zo. Ja. En dan ontsluipt de onechtheid erin. Je hebt een fragment aangedragen van een echtpaar, tenminste, je ziet alleen de man. Het zou een echtpaar, laten we ervan uitgaan dat het een echtpaar is, is het leukste. Inderdaad. Oh ja, oké. En die man die gaat in de tuin iets doen, die moet een klusje doen in de tuin en die wil het onkruid plat branden, geloof ik, zoiets is het. Ja, die denkt dat dat gaat- struikje moet weg, dat doe ik even met een brander, maar Ja. er staan allemaal coniferen naast. En dan komt die vrouw, die begint te schelden op die man en er komt een heel arsenaal Duitse scheldwoorden voorbij, maar dat is zo'n mooie taal, dat Duits. Ik kan dat gewoon 10 keer achter elkaar opzetten. Dus. Als ze beginnen te schelden, wordt het wel heel authentiek. En het filmpje heet dus ook, je kunt het vinden op YouTube, Das macht der Schmidt mal eben zo. Ja, Dat is een van die zinnen die zij... Een van die mooie Duitse, prachtige zinnen die ze in Duitsland... Ja.
hanteren. Laten we er eens even naar kijken. Het is een fragment, ook weer uit de hand gedraaid. Waarschijnlijk door die vrouw zelf, die behoorlijk kwaad is. Maar als jullie de heer Schmid eens eventjes willen instarten, dan willen we wel eens even kijken wat hier authentiek aan is. Du weißt, dass meine Tanne gerade abbrennt, ne? Mein Haus. Mein Haus. Das macht Herr Schmidt mal eben so. Ganz klasse. Ja, super. Super! Bist du bescheuert oder was? Bist du bekloppt oder was? Hast du Gase eingeatmet? Sag mal, bist du nur noch krank? Ja? Was sollen wir jetzt machen? Du hast doch nicht mal eine Tasse im Schrank. Du gehörst doch eingesperrt. Sag mal, bist du bekloppt? Sag mal, du hast doch nicht mal alle Tassen im Schrank. Weißt du, was du gerade gemacht hast? Es ist doch nicht dein Ernst, ne? Wo ist denn alles gut? Das sind die Bäume von meinen Schwiegereltern. Geht da jetzt hin, Mann! Geht da jetzt hin! Sieh zu! Nimm dein Scheißding da jetzt! Wo soll ich dich her? Nimm dein komisches Ding da! Mach da jetzt das Ding an! Sieh zu, Daniel! Sag mal, bist du nur noch bescheuert oder was? Du gehörst in den Knast! Das glaube ich nicht. Das ist krank, was du machst. Der ist so krank. Der ist so krank. Du bist so krank, bist du. Nimm den Feuerlöscher, Mann, du Vollpfosten. Mann, was? Meine Hecke. Meine Hecke. Der gehört in den Knast. Der gehört hier. Schatz. Was? Schatz. Ey, sag mal. Schatz, Mann, hilf mit! Ja, geweldig. Du gehörst in de knast. Ja, dat is gewoon... Dit is wel heel erg uit de tenen van die dame dus. Ja, Ja. dat is bijna niet te spelen, weet je wel. Nee, dat lijkt me ook moeilijk. Ja. Dat is gewoon geweldig. Maar als je het een beetje kan spelen... je had ook nog zo'n fragment van die gast die zich opwindt tegen de regering. Oh ja. Ja. En die doet dat zo mooi. Ja, misschien dat Al Pacino het kan of Jack Nicholson op zijn manier. Maar dat is ook weer... Ja, Iemand die er helemaal voor gaat. Ja. Je bedoelt die Amerikaan, denk jij dat Ja. gespeeld is? Nee, dat fragment Ik wou zeggen. wat jij hebt, dat is ook niet gespeeld. Dan laten we maar eens eventjes kijken naar het fragment van... De man heet Vic Dibitello of zoiets, of Dibiletto, ik weet het niet precies. Maar het is een Amerikaan die zich eventjes fel uitlaat naar de regering toe, want hij voelt zich benadeeld.
Een fragment wat Koen heeft aangedragen, omdat het wel heel erg vanuit de tenen komt. Ik kan me ook niet voorstellen dat dat een acteur is. Dat is iemand die gaandeweg die praat steeds agressiever wordt. Dat is echt hilarisch om te zien. Doorgaat zo. Ja, dit gaat volgens mij nog wel even door, maar die man die krijgt toch vroeg of laat een hartaanval. Dat is toch... Nou ja, kijk, als je dat allemaal opkropt, dan wel. Ja, Maar zo. je moet het ook, je moet het ook kwijt. Kijk, ik denk niet dat die man, als hij dat een kwartier gedaan heeft, dat hij het kwartier daarna weer zo begint. Nee, ja, oké. Die heb je ook, die mensen, maar Ja. het lijkt me toch wel een verstandige man. Ja. Herken jij hier ook iets in wat je met de muziek wel eens hebt? Dat jij bijvoorbeeld, je bent niet de type die gaat staan schreeuwen op iemand, tenminste zo ken ik je niet. Nee, maar kijk, het heeft wel met expressie te maken. En als je iets braaf instudeert, dan hoop je dat het allemaal goed gaat. Maar als je in een strijd zit voor een publiek en je... Ja, zeker. Ik speel nu met Hans Dulfer, zit ik in een tour helaas, dus wordt dat iedere keer opgeschoven. Vanwege de... Maar ja, als je dan, die komt naar je toe gelopen, net als een soort Miles Davis, en dan mag je je solo beginnen en dan begin je met een opbouw. Maar je wil wel dat er wat gebeurt. Ja. Ja. Dus je fokt jezelf toch wel onder het spelen, ga je al een beetje opfokken van en ook genieten van, ik ga die mensen toch eens even een beetje gas geven, dat ze even in de stoel wakker schrikken. Zo, hè. Want ze zitten tegenwoordig, wordt er niet meer gedanst. Hè. Dit jaar zaten ze allemaal netjes aan een tafeltje zo naar boven te kijken. Ja. Dus je wil toch dat die mensen dan even zo bijna van de stoel wat gebeurt afkomen. hier? Ja. En dan ben je ook kapot, waarschijnlijk flink bezweet. En, je moet er inderdaad even van bij komen als je dan, maar je zit wel nog vol adrenaline. Dus, en dat duurt ook nog wel even, want je rijdt ook nog naar huis daarna, meestal. En dan val je niet van in slaap, laat ik het zo zeggen. Ja. En de muziek van Hans Dulfer is sowieso erg veel energie zit daarin. Hè? Dat is ook wat hij zelf doet. Ja, en, dus, hij is een energieke man en ook met humor en zo. Dus daar wordt ook mee gespeeld met die energie. Ik vind dat heel erg mooi. Ja. Dus leuk om te doen, maar je hebt dat nog niet echt kunnen uitoefenen, want... Ja, we hebben misschien 8 keer gespeeld of zo. En toen zat de klatter in. En er zat dan ook nog een keer een streamen bij en een paar keer voor 30 man of voor 2 keer 60 of zo. Ja, maar dus van alle leeftijden, want Dulfer is inmiddels 75 geloof ik? 80. 80 is hij al. Hij wordt in mei 81 en eigenlijk zou hoogtepunt zijn van de Tour 2020, 28 mei. Maar dat zou dan nu 28 mei 2021 zijn. Ja. En, moeten we dus nog even wachten voordat we jou met hem samen kunnen zien in een optreden of een voorstelling? Als het zodra het open gaat, dan gaat de optredens staan er gewoon en die worden iedere keer gewoon opgeschoven. Dus het gaat wel allemaal door. We hebben nog een laatste fragment van jou. Iets wat je zelf eens even moet inleiden, want dat is toch ook weer een heel speciaal product van jouzelf. Oké, het is eigenlijk ook weer een vriend van me, Marco Paardenkoper, die kwam met een carnavalsnummer aan. En die zegt, neem dat eens mee naar huis. Hij had al ongeveer hoe hij het wilde hebben. De melodie, tekst was al helemaal klaar, geweldig, vind ik zelf. En moet het alleen, ik heb dan die melodie, wat laagjes in en wat akkoorden. En ik heb een arrangement geschreven. In eerste instantie helemaal thuis op de computer alle instrumenten ingespeeld, dat ik zeker wist dat het klopt. En toen heb je het programma, ik kon dat mooi uitschrijven. En in de studio is dat met echte blazers allemaal ingespeeld. En dat was dus een carnavalsnummer. En we dachten van, dat vinden we zo goed. We doen ook mee aan zo'n wedstrijd. En we hadden aan het... niet het LVK, maar aan het Parkstad Limburgs concours of zoiets. PKL of zoiets. Nou, wij zaten bij de laatste 16. En we zijn 16e geworden. Nou ja, wat weet je nog meer met carnaval? Maar waarschijnlijk omdat wij hadden een soort André van Duins act. En die andere groepen, of andere muziekjes, die hadden allemaal zo'n carnavalsvereniging. Die allemaal dat lied aan het zingen waren. En wij hadden gewoon zo'n regenjassen act. Ja. Dus wij vielen buiten de toon. Buiten de categorieën, maar wel entertaining op de dag.
Ja, we hebben ons goed geamuseerd. En als het gedraaid wordt, het nummer in Maastricht of in Heerlen, dan zie je de mensen wel. Vaak ontstaat er een Polonaise. Het is, wat is het vandaag? Dinsdag, laatste carnavalsdag. Ja. We zijn het officieel niet aan het vieren, maar we gaan toch eventjes kijken naar jouw, wat is het, rollator Polonaise, zullen we hem zo maar even noemen? Of wat is de titel? Zo zou je het kunnen noemen. Ja. Het heet Ik ben Gert Later met mijn rollator. Ik ben Gert Later met mijn rollator. We zijn Ik ben Gert Later met mijn rollator. Maar als ik binnen ben, dan zoek ik me geen kater. En als het even kan, dan trek ik aan de rem. Men had geen meer, denk ik, dat ik dat niet meer ken. La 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 la. Ik wou let's op het prinsenbal, de wits wel wie dat geet. Ik kom Gert Later aangerold, aan mij kapot gezweet. Daar stond een keel te kieken, die ging niet anders zien. Ik zeg, kijk dicht maar uit.